wil ermee gooien. Oh, dat is glad. Oh. Nou ja, doe maar gewoon. Oh, dat is witte lijm. Hi schat. Hallo lieve, leuke, vrolijke en knappe mensen. Welkom bij een nieuwe video op mijn YouTube. Vandaag ga ik iets doen wat al hartstikke bekend is op YouTube. Wat al veel mensen hebben gedaan. Slijm maken. Maar niemand doet het zo leuk als ik. Dus vandaar dat ik het toch nog ga doen. En als je denkt, Peter, heb je de afgelopen tijd onder een steen geleefd? Dat is toch al een beetje uit, dat slijm maken. Nou ja, misschien. Ik had nooit echt zo de behoefte om slijm te maken. Ik had wel eens een video gezien. Maar de afgelopen dagen ben ik steeds meer slijmvideo's gaan bekijken. En ik had echt zoiets van, oh, ik moet het voelen. Ik wil weten hoe het aanvoelt. Dus ik ben vandaag naar de winkel gegaan. Dat overigens nog een heel avontuur was. Overal was de lijm uitverkocht. Ik vond geen lenzenvloeistof. Dus nou, dat was een avontuur op zich. Maar ik heb de ingrediënten bij elkaar. Ik ga maar wat proberen. Ik heb op internet hier en daar gelezen hoe het moet. Ik kan ook nog even vertellen wat ik ervoor kwijt was, als dat je iets interesseert. Nou ja, ik ben op 7 verschillende plekken moeten gaan om lijm te vinden. Overal was het uitverkocht. Dus nou, nog veel mensen maken slijm. Deze waren €1 per stuk. De lenzenvloeistof heb ik me ook kapot voor gezocht. Ik heb geen lenzen, dus ik wist niet waar ik naartoe moest. €2,50 de stuk. Let wel op, er moet een bepaald stofje in zitten. Borax moet daarin zitten, want ja, dat heeft effect op de slijm. Geen idee. We gaan beginnen. Oh, er zat nog een dopje in. Hoi Katja! Ik had beter een prullenbakje ergens neer kunnen zetten, dit is ook niet slim. Hé schatten, kom jullie kijken hoe ik dit doe? Wacht even hoor. Oh, lijm op de vloer. Zo, dit is wel slim. Ik verheug me er zo op om het aan te raken, om het te voelen. Ik ben daar zo nieuwsgierig naar. Nou ja, doe maar gewoon. Oh, dat is witte lijm. Nou ja, ik heb ook geen glitters gekocht, want daar had ik geen zin meer in. Ik was in zoveel winkels geweest, was ook overal uitverkocht. Dus ik dacht, nou laat maar zitten. Trouwens mensen, ik heb een microfoon gekocht. Dat is toch echt super fijn. Nou horen jullie me niet aan het einde van de wereld. Want het is normaal. Zo, de lijm zit erin. Ik heb er nu geen idee hoeveel potjes in gedaan. Maar nu komt de scheerschuim. Ja, Levi, wat is baasje aan het doen, hè? Ik heb zelf geen idee. Had ik wel mijn goede kleren hierbij aan moeten houden. Wie heeft dit eigenlijk bedacht? Dat vraag je je toch af, hè? Sommige dingen kom ik sowieso laat achter. Bijvoorbeeld ook als er een concert is, dan bel ik iedereen op. Oh, er komt een concert van Beyoncé, daar moeten we heen. En dan blijkt het gewoon al uitverkocht te zijn 2 weken lang. Dat heb ik zo vaak, zo'n dingen. Nou, dit is dus ook met slijm maken. Beter later dan helemaal niet, hè? Zeggen we dan. Deze doet het niet. Oh, en nou dan. Ja, ik zit erin. Oh, het krijgt een mooie blauwe kleur. Het ruikt echt heerlijk hoor. 6,5 hours later. Hoe lang moet ik dit roeren? Ik ga eens even hulp vragen op mijn Instagram. Daar kun je me trouwens op volgen, dat doe ik dagelijks op vloggen. En herkenbare sketches komen daarop. Hoe lang moet ik dit roeren, mensen? Ah, de lepel is erin gevallen. Oh, ik voelde al iets. De lenzenvloeistof. Dat moet erin. Gebeurt er iets? Ik doe serieus echt maar wat. Oh, er gebeurt iets. Het wordt slijm. Ja. Oh my god. Oh, ik heb het al gevoeld een beetje. Oh my god, wat cool dit. Serieus, hoe bedenk je zoiets? Hè? Ik krijg echt niet in de kop van, oh, ik ga eventjes lenzenvloeistof met lijm en scheerschuim mengen. Ja, ik vraag me af hoe je het verzint. Hij is nog erg plakkerig. Ik ga met mijn handen kneden, dat lijkt me lekkerder. Oh,
cool. Maar ik vind dat hij nog wat erg plakkerig is. Wat zou ik dan erbij moeten doen? Nog lenzenvloeistof? We gaan het proberen. Ik doe iets verkeerd. Het is nog veel te plakkerig. Misschien moet ik nog een beetje lenzenvloeistof erbij doen. Ja, dat doet goed. Ja, nou plakt het niet meer zo aan mijn handen. Ja, dit zat er nog op, maar dat lenzenvloeistof, dat helpt. Oh man. Kijk hoe vet. Heb ik gemaakt. Ik ben echt trots op mezelf. Ik had niet gedacht dat het me zou lukken. Sjoek. Ik ben echt sjoek. Ik zal het maar niet op de grond zetten, want Levi zit te loeren daarna. Ik heb nu echt het gevoel alsof ik in een pizzeria werk. Zo van... Nog een pizza salami komt eraan hoor. Ik heb hier dagen naar uitgekeken om dit te kunnen doen. En dit blauw is puur door de scheerschuim, hè? Oh, heerlijk dit. Ik wil ermee gooien. Had ik wel mijn goede kleren hierbij aan moeten houden. Oh, nee! Mijn shirt. Oh, wat erg. Even kijken in de camera. Dit doet me echt pijn. Wacht even, jongens. Ik kom zo terug. Het zit onder mijn slipper. Oh, dit is glad. Oh, jeetje. Oh, dit is glad. Ik zit helemaal onder. Hij heeft het overleefd. Hij is weer schoon. Hoi, daar ben ik weer. Eventjes schoongemaakt. Want overal zat slijm. En kijk eens hier. Mijn slijm plakt niet meer. Ik had er nog lenzenvloeistof opgegooid. Heel veel lenzenvloeistof. Waardoor die niet meer plakt. En waardoor het echt slijm is geworden. En die heerlijk aanvoelt. Heb jij nou nog goede tips om de beste slijm te maken? Of een andere leuke reactie? Laat die dan achter onder de video. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie een leuke video vonden. Het is een hele andere video dan normaal. Anders dan mijn Facebook en Instagram video's. Maar ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik wil jullie bedanken. Tot de volgende keer. Doeg!